Van Clinton. Foutloos rondje en ze wordt de winnaar hier in deze Hydrocyn Instrumentation BV-prijs. Maar een foutloos rondje is nog niet zo eenvoudig, want haar 5 voorgangers maakten allemaal een fout. Rijdt ze te langzaam op zeef en ze maakt een fout, kan ze zeker niet winnen. We zijn benieuwd hoe zij het strategisch gedaan pakken. Astrid van Leeuwen met Suzanta. In onze wereld, dus niet de deur. Ik kom iets eten. Ik ben er weer rond een uur of 8 ben ik er. Ja. Kom goed, die op me. Hoi. Goed. Op. En zo goed is! Fantastisch voor het hoofd.